kalender staan er niet te veel op los. Wij je wie ze wilste wint, jij weet wel met ons. En het is nu, dat een echt gebeurigheid. Veren tot de lijn, de vaste loven nog besteed. Leef in het nu, leef in het hier, geef ik over aan de kiek. Heb gelijk, en ik kan met alles zeggen. Leef in het nu, leef in het hier, geef ik over aan de kiek. Leef tussen gisteren en morgen. Leef tussen gisteren en morgen. Eerste morgen zit ik tot het sloeten van het band. Op dit plakje wereld moest ze zien op dit moment. Gisteren was geweldig en nog maar gebeurde niet. En wat er tussenin zit is nog chiquer dan chic. Leef in het nu, leef in het hier, geef ik over aan de kiek. Ik heb gelijk en ik kan met alles zeggen. Leef in het nu, leef in het hier, geef ik over aan de kiek. Leef tussen gisteren en morgen. Gisteren en morgen. En straks met een stuk in de kraan. Weet morgen wie vandaag. Weet morgen vandaag. Met alles zeggen, leef in het nu, leef in het hier, geef ik over aan de tien. Leef tussen gisteren en morgen, leef tussen gisteren en morgen. Just
De ander zit zo maar achterop. De vent die jonkert bij een hondje. Verkleed als kater, dat sliet zocht nergens op. De allerkleinste in de Polonaise. Jong en meisjes lopen achtereen. Kuit en lovend van de snoetjes af te lezen. Die feitje rennen stiert dus zo op de been. Veel schelle wabbel, zo een luxe moment. En flauwekul bij cijfer, brengt stemming in de tent. Dat is echt een knauwel, zo een luxe moment. De wazel en de wauwel, maakt van deze avond een chique. En een fraaie, en een goeie vaste lovend. Wat te bleren, iedereen kiet, het is heel amusant. In me ziet hier je samen heel wat bergen, veel schelle cijfer, een beetje op de rand. De vuur hier roept op, komt weer in me binnen. Een vrouw met paard en een heel zwaar stem, zingt aria's, dat moet toch heel goed kennen. Een flauwekul, dan draait je er. Veel schelle wabbel, zo'n juks moment. En flauwekul bij cijfer, brengt stemming in de tent. Dat is echt een knauwel, zo'n juks moment. De wazel en de wauwel, maakt van deze loving een chique. Een fraaie, een goeie vaste loving. Een beetje stout, een beetje fout. Je hebt je dagen, Rijntje goud. Dompelt je honger, wij kunnen niet zonder. Humor is een goed moment. Veel schelle babbel, zo'n juks moment. En flauwekul bij cijfer, een stemming in de tent. Dat is echt een knabbel, zo'n juks moment. De wazel en de wauwel, maakt van deze avond een chique. Een fraaie, een goeie vaste lovend. Veel schelle babbel, zo'n juks moment. De flauwekul bij cijfer, een stemming in de tent. Dat is echt een knabbel, zo'n juks moment. De wazel en de wauwel, maakt van deze avond een chique. Een fraaie, een goeie vaste lovend. Een goeie vaste lovend. Rogstekers en rogstekerinnekes. We staan hier voor een gesloten munttheater. En helaas gaat de Bontenavond dit jaar niet door.
Dat kwam ook omdat Erik, Rob en ik vurig jaar gestopt zijn. Zoals iedereen weet. En ook door dat andere, maar dat gaan we nu niet nemen. De Rockstakers hebben gekozen voor een ander thema en dat heet lol en plezier op een andere manier. En dat we nog geen neert op een bühne kunnen laten zien. Wie de boel ten over dit jaar geeft, gaan we eens achter de schermen kijken. De buurman ook, grinten in de mix in zitten. Buurman pitten, zet gewoon bloot. Gerdy, welkom. Dank je, Mark. Oh, wie mij dat gedacht heeft, dat wij met z'n tweeën bij Hostel Riemunten zo zitten in de vasteloventijd. Vuren door een beetje wie erop te zitten in de munt, hè? Eigenlijk wel, ja. Ja. Dat is zintje. Ja. Maar ja, het gaat helaas niet door. En daarom dachten we eigenlijk dit jaar begonnen de mensen die normaal achter de schermen stonden, die gaan we dit jaar als vuur de schermen zetten. En daar huurst je ook bij. Ja. Al een tijdje. Al een tijdje. Ja. Wie lang bist je al bij de Bondoven betrokken? Ik denk zo'n beetje, ik ben begonnen via mijn oometje. 2 ooms van mij zijn ook prins geweest. Vastelovend zit bij ons in het bloot, daar kun je niks aan doen. Kallen over de jaren. Ik denk dat mijn oometje me rond nu ten 8 uur heeft gevraagd om te gaan schminken op de hosmiddag, op de Wichterhosmiddag. In de Poort van Limburg was het toen nog. En de prinsenreceptie. Daar had je altijd zo'n hukske, dat was een crash, en daar deed ik schminken. En daar heb ik Nicole Kellenaars leren kennen. Die is ons helaas al ontvallen. Nicole heb ik dan leren kennen en Nicole die de bonte oventjes schminken. En dat zag Kim Smith niet helpen, zag dat. Ik zeg, dat zal ik eens doen. En dat was toen ook in En de dat was in 8 uur binnen begonnen. En ik denk dat de eerste bonte oventjes zo'n beetje, ja, 2002, 2003 zijn geweest. in de Poort van Limburg nog. Nee, dat was al in het theater. Ja. En wat is toen Roland, die griemdustig? Ik ben aangenomen als grimeuze, Ja. maar jij weet dus geen angeren wat er allemaal bij kunt kijken natuurlijk. Ja, vertel de mensen Ik ben eens wat. grimeuze, schminkster, kleedster, nijster. Ik heb van menig prins en adjudant de muts groter kleiner moeten maken. Dus ik wist het al. En een knoop aan nijden. Een half uurtje van tevoren bij de gekoeld. En ook niet langer. Nee. Ik ben cateraar, ik ben biechtmoeder, vredestichter, EHBO'er. Ja, we zijn eigenlijk manetje van alles. Ja, dat is ook jammer, want normaal hebben we dat ook in een klein lokaal kunnen laten zien, hè? Ja. Wie dat er door aan toe gaat. Ja. Maar ik heb de sfeer eens een beetje omschreven wie zo'n oventje in het Munttheater eruit ziet. Ja, de sfeer, ik zeg altijd, het is mijn bonte ovendfamilie. Ja. Want ik heb zelf een grote familie, maar dit is mijn tweede grote Ja. familie. Je zit je al 14 dagen opgehokt in de munt. Nee, dat is gewoon heerlijk. Ja. In die kleedkamer en je zit door de wijn, allemaal mensen die zich om te kleden, veel bloed te lieven. Ook van Erik Fikke. je kunt- Als je mijn ogen toe doet, dan zit ik dan weer vurig. Ja. Ja. We zorgen daar gewoon altijd vergrimeuses voor een lekker sfeer, dat alles gewoon doorloopt. Mensen moeten zich daar op een gemak voelen. Dat gewoon een gezellige familie. Ja, ja. En zitten er wat vaste rituelen aan nog? Dat kun je wel zeggen, ja. We hebben wel eerder jaar, dat is eigenlijk gegroeid vanuit een bond oventje uitje met een thema. Dat was het thema Merische Vaas. Merische Vaas is sindsdien is die oers beschermvrouwen. Als er mensen zijn die dat uitje nog eens de dag nog eens willen beleven, kunnen ze altijd op mijn Facebook-site kijken en als ze gewoon graven, dan vinden ze dan nog een filmpje. En dat is bij Hense Kuip toen dat jaar geweest. Iets met een glijbaan, ja. Hebben ze er nog last van? Af en toe, ja. Iets met wat voor schoenverwervels en zo. Ja. Het Kuipschool. Ja. Dus Merische Vaas is onze beschermvrouwen. We hebben daar een foto van, die gaat eerder jaar die op de moor, die moet overal bezig zijn. En het tweetje is het wekkerke van Ed. En dat wekkerke dat gaat eerder een avondje op een bonte om 11 minuten voor 8. En dan pas mogen ze de eerste fles bier pakken. En dan vliegen ze op de nieskast af. Wie de gekke. En daardoor moeten ze vol bier pakken, sta je bezig. Maar die 11 minuten voor 8, dat is een Ja, heel dat is belangrijk heilig, moment, ja. want dat doen we altijd Ja. samen jeugd. Wat ik zelf ook nog herinner, ja, is dat je dan om 7 uur kon je bijeen. Dus je zit je ongeveer bekend een oor aan het wachten. tot Zie je je dat eerste verdrugen, pils hè? Zie je dat verdrugen, moet hè, pakken. Maar dan komen meestal die verhalen van de nacht of uur, Ja. die komen dan ook weer terug in de kleine Ja. paal. En dan moest je dichten, ons altijd meer een beetje weer een toon gooien. En moest, Ja.
als ongeleide projectielen door... Beetje de moorderdek. Ja, zo vult het wel. Ja, zo vult het wel. Maar ik deed het ook niet alleen, hè? Nee. Nee. Gelukkig, dat kun je nog niet meer alleen. Vroeger was de Bonteoven was kleiner, dit is veel meer omvattend. En, we hebben dat met Nicole Meuze en Natasja Broens gedaan. De Bonte Wichtermiddag heeft er eigen grimeuzes. Want dat deden we er eerst ook nog bij, maar dat ging gewoon niet meer. Dat werd te groot en te veel. Dus ook Natasja en Nicole. En we hebben beren gezellige avonden gehad. Absoluut. En ik kan nog wat leuke anekdotes vertellen van oventje of van in een vuurprogramma iets? Of? Ja, je weet, wat happens in de Bonte Evening, stays in de Bonte dat is Evening. Die de afrok, die hebben we, hè. Maar er waren wel lollige dingen. Dat Doris van de Bos dacht ik me van, we hebben een sketch en er zit een visstick in. Ja. Kun je een visstikkenpak maken? Doris, wie had je dat gedacht, Jan? Je ze gewoon het goedkope huis en ik is de visstikkenstof halen. Dat is trouwens gelukt nog, dat visstikkenpak. Ja. Wat hebben we nog meer gehad? Mies Grijmans moest in zijn lotusbloem, wie in de Efteling, van iedereen kent dat deuntje wel. Maar het moet er wel een beetje elegant uitzien. Je kent Mies Grijmans en die moest in de roze tulle. Zeer onzuinig, ja. Dat is toch een uitdaging dan. Ook dat is gelukt. Kijk. De pyjama voor een Siamese tweeling, doen we even. Een hangerpak voor een Siamese tweeling, regelen we even. En dan was er nog zo een, die woei in de boerka met een luxe en een deurbel eraan. Maar ook dat regelen we dan. Ja, dat past je perfect, ja. Dan bellen ze op de boerka aan, hè? Ging links knopen en dat is toch... Ja, mooi. En als ze dan gesminkt hebt op zo'n ovenscherry, dan is het 7 uur, nou dat pilsje 8 uur, iedereen op een bühne en dan kist ik van huis. Dat had je gedacht, ja. Ja. Nee, dan begint het pas. Dan begint het pas. Want er zin natuurlijk, Bonteoventje, dat sommige mensen heel dik op een bühne stonden. Ik zeg niet tot vervelend stook, maar heel veel op de bühne Dan geen stonden. tijd om op te kleden. Nee. Nee. En dat doen we dan bijvoorbeeld tussen de coulissen, dat hebben we vorig jaar gehad, moest ik na de pauze immers 5 keer omkleden. Dus ik heb er anderhalf voor gestaan, want dan moet echt alles op nummer liggen. Ja. Want dat is secondenwerk. Mensen hebben dat in de zaal natuurlijk niet in de gaten. Nee. En, Dat is gewoon erin, erop, eraf. Ja, en dan heb je... Soms hebben mensen ook 3 loge kleren over elkaar en dat we ze alleen maar uit over te kleden voor de volgende sketch. Een loog eraf. En dan, dat is wel echt minuten, secondenwerk. Ja, de snelheid is veranderd. Ja, de mensen moeten gelijk weer op een bühne vermaakt weer. De zaal mocht geen 5 seconden moeten wachten. Nee. Vroeger was dat anders. Ja, maar even ook van die posefilmpjes of poseclipjes en dat is niet meer. Het gaat nu toujours door. En soms zie je ons door de gangen vliegen. En dan is er enigszins gewoon vergeten of zijn pruik of zijn hoed of een heel belangrijk... Ik herken het. En dus dan wordt er even een sprintje getrokken door de kleedkamer. Maar dat wil je spannend, dat is leuk. En die kleier dan, dat koop je zelf? Of, de hofstekkers hebben een hal in Weert. Daar hangen gruwelijk veel kleier. Daar kunnen we wel veel uithalen. Maar daarbij moeten we ook nog spullen lenen van mensen. We gaan ze dek huren bij... Toen in Geleen ook nog, heel lang? In Geleen is het geweest. Het was de federatie verkleerd. Maar er ontstonden ook dekstukken dan, hè? Dan ging je die kleier passen en dan had je er een piratenpak aan en dan kwam er een sketch over een piraat. Ja, dan merk je het andersom. Dan ga je niet de kleier zoeken bij de sketch, maar dan gewoon een sketch bij een pak verzinnen. En dat is ook lollig. Dat is heel lollig. Ja, of je krijgt ideeën voor het jaar erop. Maar dus we huren daar toen destijds in Geleen. Nu zit het in Remunch. Ik ben dekker met Peter Bierlen naar Beels geweest, naar Vekemans. Die hebben ook gruwelijk veel kleier. En wat we niet hebben, laten we maken. Okay. En daar is Anita van der Bos altijd een goeie hulp in geweest. Die is hartstikke creatief met een naaimachine. Ja. Zelf neig ik ook wel wat spullen, maar als het dan te veel wordt, dan wordt het niet ingeschakeld. Ja. We hebben toen die prachtige witte pack gehad, met die blauwe biesjes. Ja, dat is zo'n prachtig pleetje. Ja. Bijvoorbeeld een paar jaar geleden die t-shirts met die namen erop. Ja, als het dan allemaal bijeen stiert, dan ligt toch wel een beetje zeker. Ja. Dat wordt ook echt gewaardeerd. Ja. Dus die rol is eigenlijk het manusje van alles. Hè? Ja, eigenlijk ben ik een beetje misbruikt, denk ik. Ja. Nou Gadi, en dan hebben we de oventjes zo'n beetje doorgenomen. Maar dan uiteindelijk kun je ook de allerlaatste oventje. En dan weer die kleier weer. Nou, de laatste sketch die weer terug in de doel is gedaan. De pruiken gewoon weer terug in de man. En dan vult het weer kaal en leeg aan. Heb je dat gevoel ook? Ja.
dan zit je op zondagavond op de bank en dan denk je, wat doe nog geen godsnaam. En dat is wel een heel vreemd gevoel. Een zwart gaat. Ja. Ja. Met het zwartgaat wordt gauw opgevuld, want kort na de vastelavond doen we alweer evalueren met de hele club. Ja. Dan beginnen ook alweer de eerste schrijversvergaderingen van het jaar. Ik ben er altijd wel een paar keer bij, dat ik een beetje weet wat gaat er weer komen voor het volgend jaar. Na de zomervakantie krijgt meestal het programma concrete vormen. Ja. Dan kan ik alvast aan de slag weer verkleider gaan te regelen. En zo gooi je naar de volgende bontenavond. Dus eigenlijk duurt de Boltenhoven gewoon het hele jaar door. Hè? Eigenlijk is het, sommige Ja. mensen zeggen, ze al begonnen, zeggen, we stoppen nu het. Ja, en Dat hebben heel veel mensen niet in de dat gaten. realiseren ze zich En dan niet, zijn hè. er een grote groep Ja. vrijwilligers die daarachter staan. Maar je zit er gewoon echt het hele jaar mee bezig, dat klopt. En ik hoop dat door COVID, dat we volgend jaar weer een bontenavond kunnen doen. Dat wordt wel mijn leste dan, want Ja. dan vind ik het welletjes. En ik ben niet zo bang in de zwartgaat te vallen, Nee. want uit dit vloeien daar heel schoon dingen voor. Dat ik bedoel, de Frans en Ed show heb ik met Natasja mogen kleien en mogen grimeren in het Munttheater. En Doris van den Bos heeft me gevraagd om de kleier te doen voor de legendes, de Rocksteker de Legende en de Philip van Orne musical. Ja. Ja, dat zijn fantastische Ja, dingen, dat moet zijn hij naar mij mooie nog doen. producties, ja. Dus ik verveel me niet. Nee, daarom. De Mark en Rob show moet zoals straks ook dan wel goed. Oké, die hartstikke bedankt. Hoi dich goed en hoop ik volgend jaar dan nog één keer op een bondoventje zien en dan krijg ik op het laatste 15 applaus voor al die jaren. Goed. Ik Dankjewel. heb het geren gedaan. Zeker. Ik ga het nog een keer met dich samenwerken. Dankjewel. Rochtelevisie. Ja, zoals je kunt zien, zijn we verplaatst naar de bar, een leeg bar op dit moment. En met Wim Angers dan van de Boltenhoven Club, hij wil aan een bar kunnen zitten met Nick Benzen. Hè? Dankjewel Mark, fijn dat ik hier aan de bar mocht zitten samen met u. Dat zie je wel gewend, hè? Dat zie je wel Nu gewend gaat dat gewoon door, hè? Giet gewoon door is deze tijd. Hey Miek, vertel eens wat, want je zit al wel een aantal jaren bij de Boltenhoven betrokken geweest in verschillende functies. Wanneer zijn je voor het eerst bijgekomen? Klopt Mark, ik ben in 2013 begonnen met de Wichterbondenmiddag. Ja. Heb ik een jaar of 6 heb ik daar meegespeeld als artiestsenior. En in het eerste jaar kwam ik s'avonds een keer achter de coulissen. Ik was klaar met de Wichterbondenmiddag, ik moest mijn tas ophalen. En toen kwam ik door de productieleider tegen en hij sprak me aan en vroeg of ik er om een tijd had, want er was een bühneassistent, hij zich ziek gemaakt en ze had een handje nodig. En dan zie je blijven plekken. En toen ben ik weer blijven plekken, ja. En zodoende ben ik eigenlijk eerst als bühneassistent door binnen gegooid. Dus daar gaan we het ook even over hebben. Hè? De rol van de bühneassistent, oftewel het werkmeesterschilde, hij zit ook wel. Hè? Klopt, ja. Daar kun je ons wat meer over vertellen. Wat doen die? Ja, eigenlijk bij die theatervoorstelling in Bondenavond kun je verschillende mensen komen op de pieken. Je je artiesten, je de koorbouwers en je de bühneassistenten. De bühneassistenten zijn vooral eigenlijk belangrijk tijdens de productie. Want de artiesten die moeten een toneel maken en de bühneassistenten die regelen alles achter het toneel. Die zorgen dat de decorstukken op tijd zijn, dat de artiesten de juiste kleier aan hebben. Die helpen bij, als een artiest zich moet verkleien in een kort tempo. Maar die zijn voor alle hand- en spandiensten zijn die men gewoon zetbaar. En het belangrijkste is, je moet snel zijn, onzichtbaar zijn, maar je moet wel storen op dat moment. En meestal ook in het donker. Hè? Zwarte klei aan in het donker en die moet in het donker dan de attributen op de juiste plek zetten. Klopt zo, we zetten de attributen op de juiste plek in het donker. Dat kun je wel enig vuurbereiding bekijken. Je ziet ook eigenlijk, wij zelf zien dat op de theatervloer zitten allemaal kleine stickertjes. Aan de hand van die stickertjes weten we van deze stoel moet op stickertje 6 staan, voor sketch 6. En zodoende kunnen we zorgen dat de artiest een spel kan maken met de juiste attributen. En dat het leeg dan ook op de stoel, want dat is die allemaal van tevoren ingesteld. Klopt zo, Dat van leeg wordt. tevoren werd eigenlijk alles ingesteld en geprogrammeerd. Dus het is wel belangrijk dat de juiste stoel op de juiste sticker staat, want anders ga je hier een verkeerd leegt op de stoel. Ja, en dan gaat het ook voor de bühne. De mensen zien dan immers voor de bühne spelen, maar achter de bühne, achter het doek, daar gaat weer van alles los voor de volgende sketch Klopt. door te zetten. Eigenlijk is de opbouw dat we 3 compartimenten pakken van de bühne. En in het eerste gedeelte werd dan gespoeld en de bühneassistenten zijn al bezig. In het tweede gedeelte achter het doek, wat dus de mensen niet zien, en dan zetten we de volgende sketch al klaar. Ja, Maar het kan ook vuur komen dat je een open arrangement hebt. Changement is het. changement. Dat je een open changement hebt. En dan gebeurt het dus gewoon dat de bezoekers ook zien. En dan moet het zo snel mogelijk gebeuren. Ja. En is dat een grote groep, met wie van man doe je dat? We zijn nu met een man of 8 zijn die aanwezig. Je hebt je productieleider, die coördineert alles. En dan heb je een man of 7, 8 die
die zorgen dat de spullen op die komt te paal. Ja, heel veel mensen zien dat dek niet, maar toch wel heel belangrijk, want anders kunnen de artiesten ook geen spel maken. En het geeft ook rust voor de artiesten, dat ze gewoon weten van alles stiet kloor, stiet op de juiste plek. Ja, dan kunnen de artiesten zich puur focussen op het spel. Ja, en door dan nog meer... Ja, ik herken het nog wel. Dan sta je achter de bühne te wachten tot je op moet, een beetje zenuwen en dan krijg je nog de lessen attributen in de hand gedood die dat je zelf eigenlijk alweer vergeten was. Ja, en dan hou zich nog een keer achter tegen de kool aan en dan kun je de bühne op. Het waren denk ik ook de zijn die wat vergeten waren, Mark. Ik weet het. En noem eens wat leuke dingen, zijn er wat dingen gebeurd, wat anekdotes die je hebt metgemaakt in die jaren? Nou, ik weet wel nog, ik denk een jaar of 4 geleden, toen stonden we samen met Ug in het partiekje, in het Munttheater. En je gaat wat zien hoor, dat je denkt van ja, loop nog snel een sigaretje roken. En we stonden samen. En het sneeuwde boete, dus we bleven binnen staan in het Munttheater. En op een duur ik vroeg aan de vrouw, daar zei ik dat ding doen. Oh ja, maar je drukt dus in een rookmelder. En ja, op dat moment. En alle toeters en bellen gingen af in het Munttheater. Tijdens de show. Ja. Iedereen had paniek, iedereen rende rond en we stonden even kijken van ja, het zit niet toch allemaal. Ja. Dat hij geen 10 seconden langer op de deuren of iedereen kost de boete. Ja, dat was de show daar zo afgelopen. Dat was een heel schoon jaar en daar hebben we nog flink mee kunnen lachen elk jaar. Ik ga even niet ter dag, maar achteraf wel. En zo biedt er dan zijn nog meer dingen? Ja, er gebeuren heel veel dingen. Het is een hecht team. Dus je maakt zo verschillende dingen mee en die 10 oventjes die in het Munttheater staan, die vliegen ook om. Ik zelf ging altijd met vol plezier door het touw. Ik begin een uur of 7 tot een uur of 11 zie je door. En je maakt zoveel dingen mee, dus zo'n hechtteam, je amuseert je wel achter die coulissen. En van die toren zie je weer ingegroeid in de Bontenovens. Dat klopt, voor die toren ben ik in de Bontenoventje gekomen. Het was een jaar, ik denk in 2017. Toen was Brenda een keer ziek, die was gedurende de Bontenoventje wordt hij steeds zeker. En toen moest hij een dansje doen en wat hij ook een tietsnoot zo met omkleden, vroeg ze toen echt van ja, zou jij dat dansje niet kunnen oppakken met Mark? Dus je stond als werkmeester schilder, stond je door te werken en een half uur later stond je in de Bontenovens. Ja, kijk, normaal droeg ik de pruik bij Brenda op, maar toen kreeg ik de pruik van Brenda op, het tekstje aan en ja, daar stond ik dan samen met rug. Dus je zit je hoe jong zoek van de Wierter Bontenovens. Dat kun je wel nemen, ja. Hoe jong zoek mensen, dat was een Zuid-Koreaanse voetballer en dan ging die Ajax op het trainingsveld kijken. En dat moet je ook mee doen. En hier zag ze nee en de tweede dag zag ik wil mij trainen. En ze gaven me een kans en hij is gewoon profvoetballer geworden. Dus ja, dat zie je een beetje... Ben ik eigenlijk voor de amateuristische theatershow gegaan. Dat was mijn debuut, samen een dansje naar de Hug mogen doen. Ja, het ging wel redelijk goed. Alleen ja, het ging toch een beetje uit de mond, Mark, als ik dat terugkijk op dat filmpje. Dat hebben we allebei wel een beetje dingen. Ja. En zo ben je dit jaar gegaan, het gaat helaas allemaal niet door. Had je wel vuurbereidingen getroffen? Of, Ja, we waren volop bezig met vuurbereidingen. We hebben ook gekeken naar alternatieven. En bijvoorbeeld een theaterproductie te maken wat live wordt uitgezonden. Ja. Maar door de huidige coronamaatregelen is het ook niet mogelijk om met meer personen samen te zijn. Dus we willen dan vrij lastig om sketches op te vuren. En door bewaren we alle sketches nooit tot volgend jaar. En een betere Bontenovens. En we dan een betere Bontenovens, ja. Mooi. Dus de werkmeesterschilder, heel belangrijk in de hele Bontenovensgroep. Ja, dat is wel de dragende veer van de Bontenovens. Dus achter de crisis zijn die men heel belangrijk. Ja. En die bouwen ook samen aan een sterke Bontenoventje, jongens. Ja, zeker. Wordt ook heel erg gewaardeerd en hopen dat ze nog allemaal door blijven gaan en dat ze volgend jaar weer fijn op een Bontenovens kunnen staan. Dat moet ik zeggen. Hartstikke bedankt. Dankjewel, Mark. Rochtelevisie. En hier staan we dan op locatie bij de Rogstekershal. Hier weer de decors gebouwd voor de Bontenovens. En we gaan eens naar binnen kijken of er wat te doen is. Goedemiddag! Man bij het hond! Yes, hier staan we dan bij de Rogstekers. Remco Kamp, goedemiddag. Goedemiddag nog. Remco, we zijn hier namens de Bontenovens een reportage aan het maken achter de schermen. En jij had je ook een heel groot aandeel in, Remco. Kun je er wat meer over vertellen? Ja, wat zou ik zo zeggen? We bouwen hier de decors voor de Bontenovens. Met een geweldige groep vrijwilligers. En ja, wat moet je daarvan zeggen? Een hoop tijd, een hoop kooi. Maar wel een hoop lol. En wie werkt dat dan, dat proces? Wie gaat dat? Je krijgt van tevoren te huren wat hij moet maken? Of?
Ja, in de ideale wereld dan krijgen we inderdaad te huren wat de sketches weer. En dan is de vraag, kun je daar wat van maken? Ja, dan gaan we ons best doen om daar iets leuks voor te maken. En wat is iets leuks? Kun je er wat meer over vertellen? Wat maak je zo onder andere? Ja, dat ligt heel aan de sketch natuurlijk. Maar wij proberen natuurlijk, als het nodig is, wat schoons te bouwen. Maar ja, iets wat je kunt halen, dat moet je natuurlijk niet zelf bouwen. En ja, de uitdagingen zijn natuurlijk de dingen die eigenlijk niet kunnen. En heb je er concrete vuurbeeldje van, die dingen die niet kunnen? Ja, nou het grofstof van dat haal je het natuurlijk niet, omdat het ook echt niet kan. Maar ja, het is meestal weer groter, weer lomper. En dan kun je nog iets maken, maar het nog in het theater krijgen, dat is weer een tweede natuurlijk. Ja, want je moet je dan ook door in het theater kunnen inpassen. En dan onder andere ook die decors, hè, die achterwanden, die zijn ook heel groot. Daar maak je er verschillende van. Ja, nou ja, dat is nog het makkelijkste misschien, want dat zijn gewoon allemaal losse panielen. Dus die gaan fijn in een kerkje en die rollen we de vrachtwagen in en dan gaan we naar het theater toe. Maar ja, ga je wat bouwen, een kerktoren of zo wat. Ja, dat is heel snel gebouwd natuurlijk, maar dat moet nog eerst in een wagen passen. En dan moet je dat toch nog op een bühne krijgen natuurlijk. En met alle veiligheidsdingen erbij, dan moet je er ook nog rekening mee houden. Ja, dat is wenselijk natuurlijk, maar ook dat gaat voor alles fout. Maar ja, dat duurt zo bij. Hier is er een beetje bij, ja. En de groep van de decorbouwers, is dat een grote groep of doe je dat met een paar man? Dat is wisselend. Wie ik ooit begon, toen was dat nog een heel klein groepje. En nu zullen we denk ik met een man of 10 zijn, 10, 11. En ja, daar zit wel wat verloop in. Want ja, vrije tijd is iedereen heilig. Hè. Dat is gewoon nog allemaal steeds vrijwilligerswerk. Ja, dat klopt precies wie je dat zegt. Maar af en toe vul je het als echt werk, wil ik het zo zeggen. Nou ja, dat zeggen ze altijd goed. Het is vrijwillig, maar niet vrijblijvend. En het zal toch uiteindelijk afmotten voor het begint. En het komt meestal op de laatste dagen aan. Ja, maar dan zonder wrijving geen glans, zeggen ze wel eens. Hè? Dus, Ja, nou ja, kijk. Eerder doet het op zijn eigen manier. Ik heb het liefste dat het net niet kan, want dan werkt het het lekkerste. Maar ja, daar komen we ook altijd op het laatste moment nog dingen bij natuurlijk. En dat is dan weer een dingetje. dus dat is het eigenlijk de artiesten en de schrijvers die zeggen van ik moet een kerktour hebben. En dan kun je zeggen, dan gaan we een kerktour maken. Zoiets is dat. Ja, dan maken wij een kerktoer. Nou, zo simpel is het. Alhoewel simpel. Nou ja, kijk, je probeert natuurlijk dat zo slim mogelijk te maken. Dat het zo min mogelijk weegt. Maar ja, het moet ook voor 10 dagen meegaan. En het moet makkelijk om en af kunnen. Ja, en dan zit je natuurlijk ook een beetje met de beperking van het theater. In de zin van, je moet je toch ook kwijt kunnen. Dus ja, alles tegen elkaar afwegend probeer je daar wat voor te vinden. En wat had je nog iets, een vuurbeeld wat hij zegt, dat was echt een uitdaging in een bepaald jaar, wat verhaaien over een stuk. En daar hebben we toen wel iets van kunnen maken, of dat vonden we schoon. Ja, ik zelf vind altijd een groot stuk het schoonste. Dus een kerktoer, een vliegtuig, een trein. Toen de buurmannen met een frietent, was ook hartstikke leuk. Maar ook een heel groot servaak. Dus ja, dat moet je dan toch maar proberen op te lossen. En het is natuurlijk altijd vroeger mocht alles. Maar ik had ook technische dingen toen met de glazenwassers. Ja, dat is toch een dingetje gehangt in een theater aan een plafond. En dat moet natuurlijk wel mogen en kunnen. En volgens de regeltjes van het theater. En kun je ons ook iets laten zien dadelijk over bepaalde stukken? Of wordt dat allemaal vernietigd en... Het meeste haal je het niet, nee. Dus als het eigenlijk terugkomt, sommige dingen bewaren we. Hè. Wat terugkomt, een buffet of zoiets. Maar ja, het gros is allemaal voor één keer gemaakt. En soms dan wordt het nog een keer gerecycled in de middag. Maar ja, de plaats is ook niet overheid. Dus het gros wordt gewoon weer uiteen geschroefd. En gebruikt, ja. Ja, voor zover mogelijk. Ja, en zoals iedereen weet, iedereen zit nu toe, hè? De hang zullen wel jeuken, ook voor die bouwers, dat ze niks kunnen doen. Zit je nou helemaal stil of zit je toch alweer aan het vuur bereiden voor het volgend jaar? Nou ja, die bouwers zijn afhankelijk van de schrijvers. En daar is dat natuurlijk hetzelfde verhaal. De Bontenovend was klaar. Maar ja, dat heeft geen nut om over te bouwen, want je weet niet wat volgend jaar is. En natuurlijk zijn dat dan nog steeds dezelfde schetsjes. Dus om daar nou wel aan te beginnen, dat heeft weinig nut.
Ja, dat heb je ook een punt. Zo wel misschien de hoop stress besparen. Dat wel, maar ja, hoe blij je er weer allemaal mee? Want zolang je wagen stond, kun je natuurlijk niks. Daar heb je ook een punt. En wie er nog, Remco? Wil je er nog iets kwijt over de decorbouwers? Wil ik weet er nog wat kwijt over de decorbouwers? Ja. Nou ja, no-decorbouwers zijn altijd welkom. Dus mochten er handige jongens, meisjes of mensen zijn die zeggen ik wil daar eens aan metwerken, die kunnen zich melden bij de Rokstekers. ze mogen ook mij contacten, maar ja, dat wordt al lastig. Ik kan het beter rechtstreeks via de vereniging doen, dan huur ik dat vanzelf. Maar mensen die goed kunnen schilderen, tekenen, klussen, altijd welkom. Dat is al een uitnodiging. In ieder geval bedankt en hopen dat je volgend jaar weer heel schoon creaties neer kunt zetten in het Munttheater. Laten we het open. Nou Remco, ja, bedankt voor uw bijdrage en zodat Wierter mensen ook wat meer weten over wat de decorbouwers doen en wat voor schoon stukken dat je maakt. Zou je zelf nog een stuk nog eens terug willen kijken, wat hebben gemaakt en hoe dat je er bijdrage aan hebt geleverd? Ja, dan gaan we toch dan voor een groot decorstuk. En dat is dan de 2 onder 1 kap of de flat van de buurmannen met een frietent. Dat is een stuk van Rob en mij toen. Ja, het was echt een heel uitdaging. We moesten een trap op hem nafrennen. Ik denk toch nog wel 15 keer per oventje moeten rennen. Maar goed, eerder over het bier, ja. De laatste oventje was hier mogelijk. Maar hij had het goed gemaakt, het was veilig en we hebben het overleefd. Het was een degelijk flatgebouw. En, Laten we dan maar eens nog een kijken dan. Goed zo, bedankt Remco. Rochtelevisie. Buurman? Hey, buurman! Ah, de buurman! Hey, buurman, wie is buurman? Wie met me gisteren je buurman? Dat vraag ik jou, buurman. Ja, alles goed. Zie gangetje, hè? Zie een gangetje, ja. Oh, hey, wat een werken, hè? We mogen niet klagen. Nee, maar je huurt me ook niet klagen. We mogen ook niet klagen. Dat klopt, en daarom doen we het ook niet, hè? Nee, dat is zo. Zeg, buurman. Ja? Heb je onlangs nog op een horloge gekeken? Ah, jij bedoelt het oorwerk ten einde mijn indicatie te verschaffen over het tijdje op mijn leven? Ja, dat horloge bedoel ik, joh. Ja, dat heb ik juist nog gedaan, ja. En wat viel er toen op? Nou, ik raakte doordrongen van het feit dat het alweer tegen 6 gedaan hebt. Tegen 6, hè? Tegen 6, ja. En rupt je tijdstip enige associatie bij je Enige gehad? associatie? Ben je gehad? Tegen 6, hè? Ja. Bikkie! Aha. Fruity! Kijk! Schrontje! Lekker! Hè? Hé, wat zou jij ervan vinden als we samen eens een hapje zouden eten? Dat is goed. Wat zou je ervan vinden als we samen eens een frietje zouden eten? Oh, friet, daar heb ik zin in. Hé, dan haal ik hem even. Goed, haal jij weg, hè? Hadje, Hadje, daar. daar. Hadje. Een hele goeie middag meneer. Goedemiddag. Wat moet ik voor je doen? Oi, ga je opgeschreven. Kijk, ja. Kijk eens, alsjeblieft. Ja. 2 friet. Ja. En dat kon je op dat briefje dooien, of? Ja. Of haal je misschien wat lekkers bij de frietgelus? Wat lekkers. Ja, een kaassoufleetje, een bami blukske of een dalkje gehakt. Nou, dat zou je even aan de buurman moeten Ja, vragen. schiet maar op. Ja. Buurman! Hey, buurman! Buurman! Ah, de buurman! Hey, buurman, wie is buurman? Met beginstroos je buurman. Vraag ik jou, buurman. Ja, alles goed, zie gangetje, hè? Een gangetje, ja. Ja, wat een werken, hè? We mogen niet klagen. Nee, maar je huurt me ook niet klagen, hè? We mogen ook niet klagen. Nee, maar dat klopt, je daarom doen we het ook niet. Ja, hè? dus zeg even nog een vraagje over de friet. Ja, helemaal. Ja, bekend, maar weet je daar ook wat lekkers bij? Wat lekkers bij. Ja, een kaassouffleetje, of een bami-blukje, of een belkje gehakt. Nou, een kalfskroketje. Een kalfskroketje? Oh, dat vind ik lekker. Ja, dat is een kalfskroketje. Oh, heerlijk. Nou, dan haal ik dat toch even. Oké, tot zo, hè. Handje, nee. Handje daar. Handje. We hebben een keuze kunnen maken. Ja. Geer, hij heeft er nog 2 kalfskroketjes bij gehad. Hier. Ja, koos. Uitstekende keuze. God. Zeg, Ja. of de friet, hè? Ja. Moet ook mayonaise bij. Ja, dat zoek je even de buurman. Nee, dat zit er. Geef het een gezoek bij. Weet je wat? Ja. Vraag het toch, buurman! Hé, hey, buurman! Buurman! Hé, hey,
buurman! Ah, de buurman! Hé, buurman, wie is Ja, alles goed, die gang is een feit meer en ik mocht niet klagen. Ah. Zeg even een vreugdschop in de friet, hè? Ja, helemaal een randje. Bekant. Oh, Maar wil je er ook mayonaise bij? mayo B? Jo. Nee. Nee? Jo. Oké. Hallo. Hoi. Ja. Weet je ook, mocht erop? Nee, dank, is goed school. Ah. Ja. Dan zeg ik maar altijd zo, hè. De klant is koning. Ja. Zeg, Ja? wat is dat toch? Wat? De gele pot. Oh, dat Wat is dat? Pekkelilly. Pekkelelli. Ja, nou, misschien ik kan... dacht dat lust niet ook. Dan moet je even Nee, dat pot, dat staat niet al jaren. Hier nog nu zien we Pekkelilly bestaat bij hier. Dan werd je misschien er niet. Buurman! Buurman, dat kloot, dat pot in je stomen! Buurman! Hey! Buurman! Ha, de buurman. Hey, wie is? Zie je ook iets daar? Ja? Werken, jong. Nou, we mogen niet klagen. Zeg even een vreugdschop over de friet, hè? Ja, helemaal gaatje. Bekant. Maar lust je er ook Pekkelelli bij? Pekkelilly bij. Ja. Wat is dat? Ja, iets geligs. Ja, dat burgers doet mij. Ja? Ja. Oké, had je nou. Had je daar? Och, vergeet ik wat te vragen. Buurman! Zie! Buurman! Buurman! Hey! Buurman! Wie is buurman? Kapot. Bedankt. Zeg, Ja. wie de friet, hè? Lust je dat misschien wel beter drinken? Ja, doe maar een bliksgeweer, joh. Een bliksgeweer. Nee, wat doe je wat twee, want ik kraak van de Dat dorst. zal wel, joh. Hé, dan haal ik het even. Ja, zo hè. Handje. Handje daar. Zo hè. Hallo. We hebben het bij jij. Jo. Geer een beetje Pekkelelli erop. Ja. En 4 blikjes bier. 4 Zo, blikjes zo, bier. staat goed zo. Ja. Dat is 10,50 bij jij alsjeblieft. Dit 50. Zie je? Tju. Wat? Ja, dan heb ik maar een tientje. Oh, maar dan mag je dit manier, dan betaal je ervoor. Ja, maar kan toch even geen Nee, voor die 50 cent kan ik niet lopen, ook. Ik zou niet willen dat het op een lat Oh, is. meneer, dan betaal je voor de volgende keer. Hé, weet je wat? Ja. Volg het toch. Buurman! Maar Buurman! jongen, ik heb het heel mooi gehad met dat patatbusiness. Ik verkoop al aan een Chinees. Hé, buurman! Buurman? Buurman! Ah, de buurman. Oh, is hij? Oh, friet, dat Ja, is kijk eens heerlijk. Lekker, hè? Maar, toch zit geen zon op, man. Ja, en nu? Ik vroeg de buurvrouw wel even, die Nee, moet boeren. die is op Nee, vakantie! die is toes. Tju! Buurvrouw. Buurtje, buurvrouw. Ah! Ja, dat mag geen zon op een friet, hè. Goed, mensen, rogstickers, we zijn weer op paard en we gaan er vandaag weer rennen, letterlijk en figuurlijk in het zonnetje zetten. Goed met mij. Hoe dat de toes is. Ik zie al een ringbel, dat kunnen ze al zien, dat weer zien. Ja, die zijn nu van binnen u aan het kijken, dat zit een cameraploeg voor de deur. Hé, nou gaat een poort open. Kijk aan, meneer Aandachtig. Ja. Ja, een beetje aan het oefenen. En, dat doe ik eigenlijk zonder smers altijd 10 minuten kwartiertje en dan...
In de bullseye. Ja, dat moet zijn, ja. Dat is mijn niveau, dus kun je nou gewoon. Nou ja, we komen in ieder geval goed nieuws brengen. We hebben een schoen taartvurg. Nou, ja, hoe heb ik dat aan te danken? Ja, dat dubbel 16 van de nee, dat goed gedaan. Nee. Nee. Het hield met de vaste oventje maken. Giet er dan een lemke burren? Ja, dat hij niet doorgeeft en dat het eigenlijk al 11 keer zo zijn, denk ik. Dat was het. Ja, Ja. dat is het vurg. Ja, we hebben er, wat zoiets als 11 deelnames in. Eigenlijk de negende. Want ja, vorig jaar niet natuurlijk. Ja, en dit jaar weer niet. Nee, Jammer genoeg. Dus dan moeten we over 2 jaar eigenlijk terugkomen met die taart. Nee, dan denk ik dat de hoor erop stond. Dus dat zullen we maar niet doen. En je zegt net veer, maar ik zie nog geen lijn. Zie je een eenling of ga je in een groep? Nee, we zijn een duo ver 3. En dat doe ik met Mark Seerden en dat komt ja. Goedemorgen. Het kost wel afgesproken zijn, niet? Nee, Mark, dat kun je vaker op zondag merken. En dan goezen we een putje en dan weet ik weer hoe ik sta. Dan heb ik de hele zondag geen nacht meer. Goedemorgen. Goedemorgen. Ha. En nee, Nou, kon je er maar eens even bij staan dan. Wel op 1,5 meter, hè? uiteraard. Wat is er aan de hand? Ja, we bestonden 11 jaar. Ja, wij lopen in ieder geval 11 jaar met. Oh, zo. Dat Wat is hebben we... voor de... Ja, we lopen nu een keer mee. Je hebt maar 8 keer trouwens. Oh, dus wat huur je? Je heeft niet ieder jaar metgelopen. Nee, Mark, ik vond het 1 jaar nodig om adjudant te worden. Wie Maurice? Bij Maurice. En ja, toen zou ik eigenlijk niet meelopen. Dat is trouwens wel een leuk verhaal. Want toen heb ik, toen vroegen Rosanne en Irene, die vroegen met de Bontenhoven, wil je niet? Maar dat was mij doen dan, want wij hebben al jarenlang een motto voor z'n drieën. Ja, die zijn nou maar met z'n tweeën. Dus ja, ik denk... Hij je dan alweer, hè? Midden in een uitzending wordt ze ook nog gebeld. Druk, hè. Ja. Dus ik heb dat gedaan en ik zag nog voor de joeks tegen Mark van stel dat ik nou met die dames de knauwelprijs win. Ja, dan stop ik, want ja, dat is het hoogtepunt, hè. Ja. De knauwelprijs voor een duo, eindelijk trio en dat is toch wel het hoogtepunt. Op een gegeven moment heeft zich niet aan gooien. Dit is zich echt niet aan gooien. Ik heb hem nog 3 keer gezegd, je zou stoppen. Dat heeft hij niet gedaan. Dus hij heeft de knauwelprijs gewonnen. Ja, je won dat jaar de knauwelprijs ook nog, ja. Dus het wordt wel schoon, maar dat is wat Mark ziet. Die denkt, ja, dat kan ik hem niet aandoen. We moeten hem samen nou nog een keer winnen. En, Met Mark komt je niet verder dan een dikke derde prijs, denk ik. nou, we hebben toch ook samen het hoogste aantal punten bij de duo's gehad. De eerste prijs. En met dat jaar won ook Rosanne en Irene van Smich de knauwelprijs. Toen op dat moment, dagen in mijn Ik had je de hand en heer de knauwel. Ze zien wel weer dat er allemaal die vrienden niet hebben. Ja, dat was een schoen, Ja, dan joh. zie je dus, dan ligt het VM nog niet eerder gewonnen. Nee, want ik doe me dan mij en we gewinnen hem op slag. Ik heb al een paar keer gezegd, je loopt mij dat idee nou eens uitvoeren, maar dat is elke keer het idee van hem. Als we dat doen, dus. Dat ligt het aan. En hier, ik zit in een schoen café in de garage. Is dit het brainstorm? Hier doen we altijd de jaarvergaderingen. Ah, de jaarvergadering. Ja, we hebben 12 keer per jaar een jaarvergadering. 12 keer. Ja. Iedere bondje. Elke maand even een jaarvergadering hoor je, een minuut of 6. Ja, 5 en dan op de dag. Oh, dat willen we wel eens even zien, eigenlijk dadelijk. Dat je eigenlijk tegen een goed dachten. Nee, er zijn dingen, daar ben ik wat minder in, dat is Mark. Dat is de achter er een van. Dus, ja. En wie ziet de toekomst eruit voor uw vereniging? Ja, ik hoop dat we toch nog wel jarenlang samen kunnen meelopen. En ja, dat we toch ook een keer samen in staat zijn om de knauwel een keer te winnen. Dat maakt niks uit. Ja, maar de knauwel is wel... Eén keer samen kunt je winnen en de trofee en de... En als dan nog een keer mijn dachten van hem kan winnen, ja, dan kan mijn jaar niet meer stukken. Dan kun je stoppen, hè? Dan kun je stoppen. Dan stop ik van de vuren al. Ja. Geen donder op zeggen. Goed, ik proef al de zitschoolbussen nog te weer. Eigenlijk hebben we al 2 keer 11 jaar jubileum, weet je dat? Nee, dat wisten we niet. Nou, we doen al 11 jaar mee met een optocht en we doen al 11 jaar ook niet mee met een optocht, want dat was door vuur. Dus wij hebben 11 jaar jubileum door vuur en 11 jaar nou. Dat is toch fantastisch of niet? Dan zal ik de Vries bellen dat ze nog een taart brengen voor die 11 jaar dat je niet meeleeft. Jo, fijn. En de creatie van dit jaar, ja, het ging net door. Had je de wagen al klaar? Of, Ja, we waren 4 jaar natuurlijk al klaar. En we hebben hem een jaar opgeslagen, dat kost je een bak bier. En nu kost je het weer een bak bier, voor nog een jaar. Ja, het is jammer. Het motto ging dus, het was niet echt actueel. Dus Ja, we kosten dit kan ook nog in 22. Dus, Maar is het de ene die de knauwel kan winnen? ja,
Er zijn er altijd die ook leuke creaties hebben, leuke ideeën en goede uitvoeringen. Maar laten we zeggen dat het idee wat we hebben is vrij uniek. Ja. En ik denk wel dat we kans maken. Maar Rosanne en Irene maken ook ieder jaar kans. En zo zijn er meer. Daar zijn we ook al op bezoek geweest. Dus die bestonden ook 11 jaar net weer. Ja. Nou, moet ik de taart overhandigen? Ja? Je moet het wel niet te lang maken, want met een hond zit je ook nog. Hij lijkt wel op. Dus, Nou, dan zou ik zeggen, laat je het smaken. Dagsje nog. En we hopen ik volgend jaar weer in de optocht te mogen begroeten. En dan de knauwelprijs op het eind van de optocht in hang te hebben. Ja? Dat je wel schoon zit. Goed, Allah. Dankjewel. Hartstikke bedankt. Hartstikke bedankt. Maak er een schoon seizoen van.